De gemeente Terneuzen komt met een actieplan, want de vrees is dat er banen verdwijnen bij grote bedrijven. Ja, daar maken we ons oprecht heel veel zorgen over. En, het is zaak dat er perspectief komt voor die bedrijven en ook voor de werknemers. En verder in deze uitzending. Ze waren bijna gejat, maar verdwijnen alsnog. En docent Pieter Zeeman blijft vastzitten. Goedenavond. Terneuzen maakt zich zorgen over de werkgelegenheid bij bedrijven als Dow en Yara die gebukt gaan onder hoge energieprijzen. De vrees is dat ze vertrekken of kleiner worden. De gemeente wil daarom haast maken met de aanvoer van goedkopere groene elektriciteit. Het is onderdeel van het strategisch economisch beleidsplan voor de komende 10 jaar. Bij Dow en Yara werken duizenden mensen. Dus als je in Zeeuws-Vlaanderen woont, dan werk je er of zelf of je kent wel iemand die er werkt of gewerkt heeft. Bij ons in Beverlied, zal ik maar zeggen, daar zijn ook woningen gebouwd speciaal toen voor de Dow. En er wonen nog steeds mensen die op bij de Dow werken natuurlijk. Ik heb wel mensen gekend die er gewerkt hebben, zeg maar. Ja, en ook mensen die er nog werken, maar met name ook bij de toeleverbedrijven. Ik denk dat het wel een hele grote impact gaat hebben als er wat met de Dow of een andere grote hier gebeurt. Ja, dat denk ik wel. Ik geloof dat er inderdaad niet veel werkgelegenheid verder is in Zeeland. Als alleen voornamelijk die grote bedrijven natuurlijk. Ja, er is toch ongerustheid in de regio over de werkgelegenheid bij grote bedrijven nu als Dow en Yara. Ja, daar maken we ons oprecht heel veel zorgen over. En, het is zaak dat er perspectief komt voor die bedrijven en ook voor de werknemers. Kijk, mensen zijn wel gewend aan de dynamiek, maar het leeft wel. Dus mensen zijn wel echt benieuwd van, werk ik straks nog in de industrie? Uit voorzorg probeert Terneuzen nieuwe bedrijven naar de regio te halen. Kijk, uiteindelijk wil je dat als er bij bedrijven wat afgeschaald wordt, er minder werkgelegenheid, dat je het ook kan opvangen, dat je ook weer banen kunt creëren. En dat is onze zoektocht en daar hoort die energietransitie helemaal bij. In Terneuzen is Ariane Laforte. Ariane, hoe reëel is dat bedrijven als Dow en Yara weggaan of kleiner worden? Nou Mirjam, de Zeeuwse industrie heeft al meerdere malen een noodkreet geslaakt in politiek Den Haag. Er werd gezegd, zo kan het niet langer. We kunnen zo niet meer concurreren met andere delen in de wereld waar nog volop met gas en olie gewerkt mag worden en de regels ook minder streng zijn. Wat wij willen als Zeeuwse industrie is meer ruimte op het nu volle elektriciteitsnet. En we hebben ook dringend behoefte aan nieuwe groene energie en groene elektriciteit. En wat er daarvoor nodig is, zegt de industrie, is een elektriciteitskabel van windmolenparken op zee richting Zeeuws-Vlaanderen en ook voor de Zeeuws-Vlaamse industrie een elektriciteitskabel, een 380 kV-kabel vanuit Borselen naar de gemeente Terneuzen. Dit is het gebied waar dat allemaal moet gaan gebeuren. De Mosselbanken naast het Douwterrein en de landelijke Paulinapolder daarachter. Het Rijk kijkt inderdaad naar dit gebied voor de hoogspanningskabel, de aanlanding wind op zee. En inmiddels ook voor de komst van 2 kerncentrales. Dus hier de Mosselbanken achter ons en aan die kant de Paulinapolder. Dit is nu nog een heel landelijk gebied, hè? Maar hoe ziet het er over 20, 30 jaar uit als het dan de gemeente Terneuzen ligt? Ja, dan zal dit heel erg veranderen en dat is natuurlijk voor die mensen ook wel de tragiek. Want het is inderdaad een heel rustig landelijk gebied waar al hele generaties aan het boeren zijn. Je ziet het achter ons, dus dat is een hele grote omslag. Maar is die omslag nodig volgens jullie? Nou, uiteindelijk hebben we natuurlijk wel gewoon heel wat energie nodig. Dus je zult iets moeten doen. Ja, hoe gaat dit verder, Ariane? Ja, de gemeenteraad van Terneuzen heeft dat strategische beleidsplan net voor de zomervakantie aangenomen, maar is daarvoor ook verantwoordelijk, of liever gezegd afhankelijk van het kabinet. En dat kabinet is nu demissionair, dus Terneuzen zal moeten wachten tot er een nieuw kabinet is, voordat ze weet in hoeverre politiek Den Haag met de gemeente wil en kan meebewegen. En wat vinden Dow en Yara eigenlijk van dat strategische beleidsplan?
Nou, je kan als bedrijf natuurlijk er nooit op tegen zijn. Hè? Als een gemeente zegt, nou we willen er alles aan gaan doen om jou te helpen. Alhoewel ik ook denk dat in dit dossier niet iedereen meteen het achterste van zijn tong laat zien. In een reactie benadrukken Douw en Yara hun verbintenis met deze regio hier, Zeeuws-Vlaanderen, waar ze al zo lang zitten. Douw bijvoorbeeld zegt, we zitten hier al zo'n 60 jaar en dat gaan we binnenkort heel feestelijk vieren. Dankjewel, Ariane. Veren zonder kanonnen, dat is haast ondenkbaar. Maar misschien moet er toch voorgoed afscheid worden genomen van 2 kleine kanonnen, nadat ze een paar weken geleden bijna werden gestolen. Zo werden de kanonnen aangetroffen op 25 juli na de poging om ze te stelen. De eigenaresse van de naastgelegen Kampveerse toren zag het resultaat die ochtend. Ik was echt wel geschokt. Ik denk, nou, dit is verdorie veren. En zo dichtbij. Ik denk, hoe is het mogelijk? Ik was echt kippenvel had ik ervan. Ze hebben zich gelukkig vergist in het gewicht. Dus helaas is het kanon op de grond terechtgekomen. Daarbij ook licht beschadigd. Dat is wel te repareren, maar toch ook beschadigd. Ja, en daarna zijn ze naar die grote bonk gevlucht met een auto. De bronzen kanonnen zijn een icoon van veren en hele generaties zijn er als kind opgeklommen of opgetild om op de foto te gaan. Dat heb ik als klein kind ook gedaan. Zo lang staan ze er al. Van de week zaten er ook nog weer leuke 4 jonge stelletjes en allemaal foto's maken. En ja, ik het zelf als kind ook. Dat is zo'n straatbeeld hier. Dat mag gewoon niet verdwijnen natuurlijk. Maar het gaat misschien wel verdwijnen, want de kanonnen zijn van het Rijksmuseum. Die komt ze de komende week ophalen om de schade op te nemen en te restaureren. En er is een kans dat ze daarna niet terugkomen. Dat zou ik echt heel verschrikkelijk vinden, hoor. Dan moeten ze echt wel een vervangend kanon aan neerzetten, want dat kan gewoon niet. Kampveerse toren zonder kanonnen. Dit is de haveningang. Moet toch beschermd worden? Dat is een no-go. Dat zou gewoon net als je je voortanden mist. Dat ziet er ook niet uit. Best een brok in de keel. Een stukje van je jeugd wordt weggenomen. En ik ben hier opgegroeid. Vertrouwd met die dingen. Ze horen hier. Maar ja, het is niet anders. De vereniging biedt aan de kanonnen extra goed vast te zetten als het Rijksmuseum besluit dat ze terug kunnen komen. En anders moet er gezocht worden naar vervangend geschut. Een docent van het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee blijft nog 90 dagen langer vastzitten. Het Openbaar Ministerie wil niet zeggen waarvan hij precies verdacht wordt. In een brief van school aan ouders stond dat het gaat om een verdenking van een strafbaar feit in de privésfeer van de docent en dat er een leerling bij betrokken zou zijn. Voor vogelliefhebbers was het genieten in oranje zon. Zo'n 10 paartjes bijeneters hebben er succesvol gebroed. Het is momenteel de grootste kolonie in Nederland. Normaal gezien zitten ze volgens mij in Frankrijk om te broeden en nu dan hier. Dat is heel bijzonder. Je bent dol enthousiast, geloof ik. Ja, klopt. Ik kan niet wachten om er een te zien. Er zijn opvallend veel jongen uitgevlogen dit jaar. Volgens Stichting Het Zeeuwse Landschap zou het gaan om minstens 50 jonge bijeneters. En het bovenste is een bijeneter. Vanaf nu vertrekken ze weer naar hun overwinteringsgebieden in zuidelijk Afrika. Of we ze volgend jaar opnieuw in oranjezon zien is nog even afwachten. Maar na zo'n succesvol broedseizoen is die kans zeker aanwezig. Namens de Koninklijke Nederlandse Munt overhandig ik u graag de zilveren ducaat van de gevangene poort van Vlissingen. Dankjewel. Een stukje Vlissingse geschiedenis is vastgelegd in zilver. Een ducaat met daarop de gevangentoren. Het is een eerbetoon binnen de serie munten over Nederlandse stadspoorten en toegangswegen. Er had ook gekozen kunnen worden in Zeeland voor Zierikzee, Huls, Middelburg. Waarom is toch voor Vlissingen gekozen? Het is bijzonder om te noemen dat hij er nog steeds staat. Het is bijzonder om nu te zien wat er van gemaakt is en hoe die nu wordt gebruikt. En dit is voor ons reden genoeg om te kiezen voor de gevangenpoort. Het is een plek, denk ik, die zowel onze inwoners als onze toeristen heel goed kennen. En het is fantastisch mooi dat de Nederlandse munt die nu heeft vereeuwigd is een mooie zilveren ducaat. In deze gevangentoren zat vroeger ook een donkere kelderruimte. Alle boeven waren bang om daarin te komen. Bent u ook bang dat deze munt in een donkere kelder belandt over een paar jaar? Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat dit iets is waar je mee pronkt. Als verzamelaar ben je hier trots op om hem te hebben. Hij is mooi verpakt, het is een mooie munt. Dus dit wil je zeker niet in een donkere kelder ergens op een stoffige plank zeggen. Nee.
Stefanie van Houke uit Ossenisse heeft niet aangeboren hersenletsel door een verkeersongeluk. Lange tijd was haar toekomst onzeker, maar nu laat ze met haar eigen bakkerij zien dat er hoop is. Zo. Zet ik alvast de muziekje aan? Ja, graag, want dan is het een beetje levendig hier. We kunnen niet zonder muziek. Nee, hè? Zonder muziek kan niemand, toch? Nee. In de tuin van Stefanie van Houke klinkt dan ook muziek. Sinds een paar maanden staat er een pipowagen waar ze onder begeleiding koekjes en cakes bakt. Lekker rocken, hè? Ja, toch? Rock on, bitches. In mei werd de bakkerij van Stefanie, genaamd Steef's Cookies, geopend door neuropsycholoog Erik Schredder. Sindsdien is het bakken geblazen voor Stefanie en sinds de opening loopt het... Hartstikke goed. Ja, echt gewoon keigoed eigenlijk. Ja, dus als we er zijn, moet er ook flink aangepoot worden. Want er zitten soms echt wel flinke bestellingen bij. Ja. Ik ben nu de stempel in het bloem aan het wrijven, zodat hij makkelijk loslaat in een deeg. En het moet wel het liefst allemaal uit Steef's handen komen natuurlijk. Dus dan moeten we wel even een tandje bij doen. I'm on a highway to hell. Helemaal alleen bakken, dat lukt nog niet. Maar eigenlijk is het sowieso al een wonder dat Stefanie dit kan doen. 8 jaar geleden was ze een jonge vrouw met een drukke baan in Amsterdam. Ze werkte mee aan films en series, totdat alles stil kwam te staan door een verkeersongeluk. Ja, ik ben eigenlijk door een auto op mijn hoofd gekomen en hersenletsel. Ze is echt van heel ver gekomen. Ze heeft echt gewoon niet kunnen lopen, niet kunnen praten. Nou ja, en als je ziet wat ze dan nu... Ja, het is gewoon een vrolijke, beppende tante. En allemaal op haar eigen tempo en op haar eigen manier. Maar ja, ze kan gewoon superveel. Door het ongeluk heeft Stefanie een niet aangeboren hersenletsel opgelopen. Schade aan haar hersenen dus. Wat merk je daarvan in jouw leven? Nou, dat ik heel veel dingen vergeet. Ja, en hoe vind je dat? Kut. Met hoofdletters. Ja, toch? Ruim 860.000 Nederlanders hebben een aandoening die kan leiden tot niet aangeboren hersenletsel. Met het openen van haar eigen bakkerij laat Stefanie zien dat er hoop is. Dat het niet helemaal het einde van de wereld is. Hè? Tuurlijk, je wereld staat op zijn kop en er verandert te veel. Het geeft denk ik voor sommige mensen ook wel perspectief om te zien wat er toch kan. Hè? Er wordt vaak geroepen van, nou ja, je hebt dit en dat, doe het er maar mee. Maar als je ziet waar Steef echt vandaan komt en wat ze nu kan. Nou, dat had niemand gedacht. Het is toch gewoon prachtig dat dat kan, hè? Hoe voel je je nu als je hier zo aan het zingen en aan het bakken bent? Lekker, goed. Vrij eigenlijk. De dag begon bewolkt en nevelig. In de middag kwamen er zonnige perioden. Het werd 25 tot 30 graden. Morgen kan er een bui vallen. De zon die is er vooral aan de kust. En vanaf vrijdag is het iets minder warm. En meer weer hoor je zo meteen van Jules. Daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond.